Het kabinet heeft geen plannen met Friesland. Dat zei minister Plasterk van Binnenlandse Zaken juist in het tv-programma Nieuwsuur. Er zijn plannen voor 4 superprovincies in Nederland. Friesland, Sommige, Greensland en Drenthe ik in farmimatten. Maar heeft Plasterk binnen daar op dit tijd geen concrete plannen voor. Mensen die het sneeuwmaaidoggen onder Fjord Tour op Skilge, maar net smoken. Die hield dan een smokeverbod op Thailand vanwege de onhoudende droogte en het brandgevaar dat het opsmiet. De Fjord Tour is een kuiertocht van 15, 21 of 42 kilometer door Skilge, maar onderwijs vuurkwoorden en luchteffecten. De Leeuwarden Krant is toch een storing in de drukkerij net ver van de Monsanoeren bezwargen. In het noorden van de provincie werd de krant in elke dag zelfs van de middag gebracht. De storing in de drukkerij ontstier jou weer de productie. Ik de Telegraaf en het Fries Dagblad binnen letter bezwargen. Haas heeft geen financieel belang met opgaan in de nieuwe gemeente Noordwest-Friesland. Dat zei het Kuiken van de Partij van de Arbeid in Haas. Rietsleden van de gemeente die het mogelijk fuseren zullen. Hij is Haas binnen dat Menamer-deal, het Beeld- en Friendship-deal, kregen juist jong de resultaten te jaren van de werindelingsscan die uitgevoerd is. Joen en vannacht opklaring zijn het Fries 2 graden. Morgen geregeld zinnen, het wordt 4 graden. Maar het viel volle koude rond door de krachtige noordestenwind.